Ik was heel klein, maar Luc was nog kleiner. En ja, we kennen elkaar al, hoe lang Luc? 30 jaar? Ja, lang. 30 jaar of zo, of misschien al ietsjes langer. Ja, kwam hij met zijn ouders naar optredens toe en dan is hij een paar keer op het podium gevlogen. En dan ging hij zelf zingen en hij doet dat fantastisch. Kan je nog herinneren wat het eerste liedje is geweest wat je samen met Mieke hebt gezongen? Wat ik samen met Mieke heb gezongen. Ik denk Charlie Chaplin. Charlie Chaplin, ja. Anno 2013 zijn jullie bij elkaar gekomen voor iets bijzonders. Ja, het is zo, Luc heeft een album gemaakt en heeft mij gevraagd om op zijn album een duet te doen. En dat duet is zo heel mooi uitgevallen en zo'n mooie reacties, dat we hem ook op mijn album hebben gezet. Die zijn ongeveer tegelijk uitgekomen pas, een paar maanden geleden. En van de zomer is dat gewoon onze nieuwe single. Nou, ik had dat al heel lang in mijn gedachten en ja. En dan was ik eens bij haar thuis en ik heb mijn stoute schoenen aangetrokken en ik heb gevraagd van Mieke, zou jij met mij een duet willen doen? En ze heeft ja gezegd en dat vond ik, maar ik wist niet wat ik hoorde. Ik hoorde donderen in Keulen, zeggen we bij ons in Vlaanderen of in België. En ik was apetrots. Ja, en ben ik nog? Ja hoor. Ja, en dan is de grote vraag, ben je ooit in Denemarken geweest? Nee, maar Luc wel hè. Wisten jullie dat? Luc staat 1 hè, in de nationale hitlijsten in Denemarken. Dat is niet niks hè. Ja, want Luc, je wilde Mieke nog wat vragen. Moet ik Mieke nog iets vragen? Ja? Je wilde haar vragen of ze meegaat naar... Naar Denemarken. Dat gaat ze wel doen, hè? Dat gaat ze wel doen. Ja hoor, ja, toch wel. Ja, want heb je daar tijd voor als het weer net zo'n grote hit gaat worden als zijn huidige single? Heb je dan tijd om naar Denemarken te gaan? Stel je voor hè. Het zou leuk zijn. We zouden heel veel lachen. Dat weet ik zeker.